Hi, ik ben Ton Nassing, Beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en dan met name Koersk en Pokrovsk. Die twee fronten die zijn belangrijk. De eerste en de belangrijkste is dat rond Koersk. Daar is nu een aanval geweest van de Russen en die is succesvol geweest. En die Russen dreigen daar het front in tweeën te splijten. En het is met name de Noord-Koreaanse troepen gelukt om in een vallei vol met bomen, een bos daar, om als infanterist door te breken. Ze hebben daar de Oekraïnse linie eigenlijk overrompeld en zijn daar doorgebroken en dreigen nu zelfs tot in Oekraïne te komen. En Oekraïne zal nu een besluit moeten nemen. Of je gaat daar een tegenaanval doen en ja, dan een clash. En dat is vaak heel duur. Of je trekt je terug uit Koersk. En dat laatste, dat is net voor die onderhandelingen een heel vervelend punt. Dus dat die Russen dat nu gelukt is, komt Oekraïne slecht uit. Waarom is het die Russen gelukt? Ja, onder andere omdat de informatie die ze kregen vanuit de Amerikanen niet meer kwam. En die Russen dus eigenlijk gebruik hebben gemaakt van het feit dat de Oekraïners min of meer blind waren de afgelopen dagen. Stel je nou even voor dat er in het Witte Huis een Russische agent zou zitten en daar bijvoorbeeld president zou zijn. Als die iets zou moeten doen om het Rusland naar de zin te maken, wat zou die dan doen? Nou, als je dan de afgelopen 2 maanden kijkt wat die Russische agent in het Witte Huis heeft gedaan sinds hij daar zit in eind januari, dan is dat alles wat hij heeft gedaan. Dus de kans dat Trump een Russische agent is, volgens AI van Elon Musk is dat 80%, maar ik acht die kans 98%. Ik denk dat Trump inderdaad een Russische agent is en dat hij al sinds de jaren 80 voor Rusland werkt. En ja, je ziet dat nu terug. Dus dit is wel een heel vervelende zaak. Nu is het zo, en ik ga zo terug naar het tweede front. Maar nu is het zo dat Trump wil heel graag die mineralen deal, die rare earth, die zeldzame aardmetalen, daar wil hij een deal hebben. Maar hij wil ook dat tegelijk dat die deal gesloten wordt, dat er dus een wapenstilstand komt. Ook dat is in het voordeel van Rusland. Dus ik vraag me af waarom je die deal met Amerika nog zou willen maken als je toch niet van Amerika aan kan gaan. Dus ja, dat is dan even ook het punt. Wil je het om hem een beetje te lijmen en hopen dat Amerika toch nog komt? Of heeft het gewoon geen zin? Want hij wil die wapenstilstand, want die Russen die hebben het nodig om hun leger weer op te bouwen. Nou, dan even terug en naar het tweede front. In Oost-Oekraïne, bij Pokrovsk, hebben de Oekraïners het voor elkaar gekregen om die Russen zwaar klop te geven. Er is een dorpje waar die Russen bezet hadden. Dat dorpje is omsingeld en die Russen geven zich daar nu massaal over. Wat is massaal? Ik denk tientallen. Het is niet zo dat er nou duizenden soldaten zitten. Maar dat dorpje wordt dus opgegeven door de Russen. En die Russen die daar zitten geven zich over. Dat is niet de enige plek daar. Maar op meerdere fronten zijn de Oekraïners daar in de aanval. En daar gaat het wel goed. Dus het is echt een probleem van ja, wat wil je nu als Oekraïne? Wil je dat wisselgeld nog houden in Koersk? Dan zou je daar echt heel veel soldaten naartoe moeten sturen. Of zeg je van nou, ik vind het belangrijker om die oorlog door te zetten in Oost-Oekraïne, want daar gaat het nu goed. En dat willen we dan voortzetten en dan geven we Koersk op. Maar als je dat doet, dan kan je beter die mineralendeal doorscheuren, want je hebt daar niks aan. Want je hebt niks aan die Amerikanen. Ik weet niet wat het uiteindelijk gaat worden. Maar het ziet er wel slecht uit voor Oekraïne, vind ik. Omdat ze eigenlijk verraden worden door de Amerikanen. En ik ga zo een volgende video ook maken over die Amerikanen. Want daar is zoveel over te zeggen. Want als je ervan uitgaat dat Trump een Russische agent is, dan wordt het allemaal veel duidelijker. En daar komt een aparte video over, want het is echt schokkend, denk ik dan. Maar goed, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.